Geachte kopstukken, bent u evenals vele eminente hoogleraren van mening dat het woerzelen invloed heeft op de baardgroei der Eskimo's? Nou, het is jammer dat het woerzelen de laatste jaren een beetje uitgaat. Dat is een oud volksgebruik, zoals we allemaal weten. Ja. Is er nog wel. De Zeeuwse eilanden wordt nog wel gewoerzeld. Maar door het deltaplan loopt het daar ook alweer terug. Vroeger werd er in Nederland op een speciale dag gewoerzeld. De zogenaamde woerzeldag. Dus afgekort tot woensdag. Het was eigenlijk strafbaar. En daar kreeg je dan gedonder mee. De volgende dag, en daarom was dat dan donderdag. Ik kreeg een dag hechtenis. Dan werd je de volgende dag weer vrijgelaten. Zo zijn we aan de dagen van de week gekomen. Dus u ziet dat die vraag dieper is dan u waarschijnlijk vermoedt. In mijn familie werd, tenminste in dat gedeelte dat niet deugde, nogal veel gewoerzeld. Oh ja, ook Frits. Mijn oom Frits heeft hij nou veel afgewoerzeld. Maar ja, de laatste jaren werd hij een dagje ouder. En nam het wat af, hè. Zal ik dan maar ophouden, of?